Jeugdprins Bart II en jeugdprinses Kim met de ganse jeugdraad van de Spurrimuk uit Oelderen waren in de studio van Omroep Venrooy om een cd op te nemen. Spiers maar met tingeling, tingeling, want wie is er echt op wit? Tingeling, tingeling, met alle mukken samen maken wij plezier. Hey, viers maar met tingeling, tingeling, van vies te werden fit. Tingeling, tingeling, de beste vaste oven, de vierde toch echt hier. Met alle bleek op een mee, de kriebels alweer heen. Ik zoek alvast een tekstkuurt waar ik me in vergeet. De beurt die begint, wie wordt het jaar de prins? En begint jaar dan erop, gewoon iedereen. Viers maar met tingeling, tingeling, want vies de kerst op wit. Tingeling, tingeling, met alle mukken samen maken wij plezier. Met tingeling, tingeling, want vies te werden fit. Tingeling, tingeling, de beste vaste oven, de vierde toch echt hier. De dagen tellen nou echt af, maar het mooiste kies van joh. 3 dagen alleen maar gekkigheid, joh, ik streef op door. De kastelein is uitgerust en alweer in zijn sas, want met deze dag het de Spurrimuk vroeg. Viers maar met tingeling, tingeling, want vies de echt op pit. Tingeling, tingeling, met alle mukken samen maken wij plezier. Viers maar met tingeling, tingeling, want vies te werden fit. Tingeling, tingeling, de beste vaste oven, de vierde toch echt hier. De kastelein is uitgerust en alweer in zijn sas, want met deze dag heeft de Spurrimuk vroeg af. Viers maar met tingeling, tingeling, want het vies de kerst op wit. Tingeling, tingeling, met alle mukken samen maken wij plezier. Hey, viers maar met tingeling, tingeling, van vies te werden fit. Tingeling, tingeling, de beste vaste oven, de vierde toch echt hier. Viers maar met tingeling, tingeling, van vies te werd op wit. Tingeling, tingeling, met alle mukken samen maken wij plezier. Viers maar met tingeling, tingeling, want vies te werden fit. Tingeling, tingeling, de beste vaste oven, de vierde toch echt hier. Ja, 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 de beste vaste oven, de vierde toch.